Maar de veerboot naar het Amelon of Schiermonnikoog gaat haast elke nien wel eens dien. Maar op een ouderwetse klipper streekrucht van het iene naar het Orenwaardeiland varen is een hele ondervinding. Het kind is er simmerwer, maar de Willem Jacob. Dit is inderdaad een klipper gebouwd in 1889. En vroeger werden er stenen mee vervoerd. En tegenwoordig vervoeren wij passagiers en fietsen tussen de eilanden. Ja, ik had nog nooit de eilanden gezien van Nederland en daar had ik met school over geleerd, dus toen gingen wij hier naartoe. We zijn op Texel geweest, Vlieland, Terschelling, Ameland en nu dus naar Schiermonnikoog. Dan zijn we alle 5 eilanden. Omdat je maar een zielboot afhankelijk binnen van de wien en het tij, moet je op een eilandhopper vanzelfs net te vlug wollen. Ja, we zitten vast. Wanneer je krijgt omkomen is niet voor dan ik net bekend. Gewoon trajecten, liek als dit keer de oerstek van het Amelon naar Schiermonnikoog, worden nachts veen. Als het wetter zakkert, valt het water droeg en rint het schip vast. Dan wordt de nacht op het water opbracht. Het is weer iets heel anders dan zo'n log veerboot. Ja. En zo'n overnachting op het wat is ook geweldig. Ja. Ik vind het geweldig. Echt, ik had het niet verwacht. Het is echt een aanrader. Ongeacht wat je dus meemaakt en wat je doet. Het is echt ontspannend en toch wel inspannend. Vooral als je 's nachts de boeien moet zoeken.